Ik weet nog wel, vroeger. Op vakantie, in een auto, hele eind naar Zuid-Frankrijk te rijden. Maar zijn trein op een achterbank. Ja, herinneringen die eigenlijk net meer uit te wisselen binnen. Daarom ben ik heel benieuwd naar wat voor herinneringen wat de meesten hier in Ljout nog hebben. Als het gaat om hun jeugd en de vakantie. Geweldig. Mag ik je wat vragen, meneer? Mag ik me alles vragen? Nou, dat is fantastisch. Alles zelfs, alles. Alles. Al mijn pincode. Nou, ik zie je pincode net vragen, want daar had ik dan niks van je pas net had, hè? Nee, dat is zo. Ik geef je een vraag over het volgende. Wat is nou een mooie herinnering uit je jeugd en dat je op vakantie bent? Dan zou ik je eerlijk vertellen, ik ben bijna nooit op vakantie geweest. Mijn hele leven niet. Nee? Ik kom uit een dorpje weg van Zent. Nou, mijn vader en moeder waren helemaal niet zo op vakantie. Ik ben later met de vrouw, misschien met de kinderen, een keer naar Limburg geweest. Nou, dat was ook meer een ellende dan een plezier. Ja, kinderen met van ja, waren 9 klieren en een keer een auto. Dus in principe ben wij naar dagtochtjes. Nou, wel eens wel een keer naar de Beestjebergen geweest en nou ja, zulke dingen dan. Dierentuin, pretparken. Maar echt dagtochtjes. Nooit de behoefte aan om een keer naar Frankrijk te rijden, week om camping te staan? Nee. Nou, ik zie overal heen willen, alleen ik zie al tegen dat reizen op en alles regelen. Ik ben bang dat ik bijvoorbeeld in Amerika moet dan in Rusland terechtkom. Bijvoorbeeld, hè. Helemaal geen ervaring met mijn zuster en zwager, ja, die vliegen de wereld uit. Dat zit niet in mij en in mijn andere broer zit het ook niet. Dus vroeger al met bootje weg, een klein roeibootje koken. Geniet ik. Het Friese water of nog wel eens een burreltje met. Dan ben ik gelukkig. En dat heb ik nou met fietsen. Ik moet graag door de straat fietsen. Mensen kijken. Ja. Nou, dus. Ja, maar ben je nog steeds in wat zijn dan? Nee. Ik 8 jaar hier toen mijn vader was melkvader. En die had zijn werk op de Sneek. En dan moest de oude man altijd met een brommetje van Woudzend naar de Sneek. Dat is een 13, 14 kilometer. Toen ben ik verhuisd naar Sneek. Ja, ik ben mijn vrouw overleden, jaren 50. En ik ben een vriendin kennengelerd. Die woont in Leeuwarden. Dus ik woon al een jaar of 6, 7 in Leeuwarden. Nou, verdomme wel. Sneek is een mooie stad en met de Sneek is gezellig, maar Leeuwarden heeft veel moeten beleven. Vind ik. Dus ieder weekend wel wat. Hoor je van? Je wil graag wat te beleven hebben. Nou, ik mag graag zijn. De laatste weer kaatsen. Ik snap er de bal niet van, maar goed, een ander onderwerp dan. Wel eens muziek of theater of weet ik het. Ja, makkelijk even gedaan. Dus dat is, ja. En dat nog vandaag ook, dit is een beetje, nou, mijn vrijdagen is overdreven, maar 1 keer in de week dan ga ik sowieso eens even alleen erop uit. En dan even lekker door de stad fietsen, straks op het station mag ik ook graag kijken. Dan zie ik nog eens wat. Nou, dus, ja, dat heeft. Nou prima, bij zijn nou, dankjewel. Komt dit op Facebook, want mijn vrouw heeft die toevoegd. Oh ja? Aan mijn vriendin heel gezegd, dus die is fan van die dus. Oh ja, nou leuk om te horen. Ja, inderdaad, ja, zeker op Facebook, ja. Nou, leuk, hartstikke leuk. Nou, succes dan maar even, hè. Ja. Okay. En nog een vakantie. Ja, dankjewel. Bedankt. Goed zien. Hoi. Wat is nou een fijne herinnering uit je jeugd dat je op vakantie bent? Vakanties op Ameland. Ja, 3 weken lang, iedere zomer. Ja, met de familie. Je ging altijd naar hetzelfde eiland dan? Vroeger wel. Nu ook wel Terschelling erbij. Maar ja, dat was in mijn jeugd de vakantie. Ja. En wat dien je dan op Ameland? Ja, zwemmen in de zee en lekker door de duinen, lekker fietsen. Ja. Goeie herinneringen doen. Heerlijk. Ja, super. En nu ben je natuurlijk net meer, nou ja, iets minder jeugdig, zeg maar steeds. Ja, helaas wel, hè? Helaas Ben je wel. nog steeds naar Ameland dan? Nee, dit jaar Frankrijk. Dus dit jaar zitten we in de Vogezen. Dus ja, weer eens wat anders. Ja, inderdaad. 3 weken lang dan in de Vogezen? 2 weken. Dan moet ik weer naar huis, hoor. Oh ja? Ja, dan moet ik weer naar huis, ja. Wat dan? Nou ja, dan vind ik thuis ook altijd wel lekker. Ja. Mag ik u het vragen, meneer? Alles maar. Ja? Nou, wat fijn. Ik vroeg me af, hebt u nog goede herinneringen aan uw jeugd als het om vakantie gaat? Ja, maar dat was natuurlijk een heel andere tijd, want ik ben niet meer de allerjongste, hè? Ja, geen idee. Ja, wij gingen op de bromfiets naar Luxemburg en niet met het vliegtuig naar Thailand. Ik was heel avontuur anders met de bromfiets naar Luxemburg. Ja, u komt denk ik niet uit Friesland, maar... Nee, ik kom uit Noord-Brabant, dus ja, dat is een zusje van Friesland, hè? Ja. Goede herinneringen aan op de bromfiets naar Luxemburg? Ja, natuurlijk. Het was in onze tijd, wij waren met minder tevreden en dat was fantastisch. Ja, tuurlijk.
Hoe moet ik het voor me zien? U en een groep vrienden stapten dan gewoon op de brommer en hup die kant op? Ja, dat klopt. Met een groepje van zeg maar een paar familieleden en een paar vrienden uit de buurt. En dan met de tent, hè. En dan namen we een tentje mee, ja. Leuk zeg. Wat voor brommer had u dan? Ik had een Zundap. Maar ja, natuurlijk ook de Kreitlers en de Poegs. Maar Zundap, ja, dat was een beetje de upper standaard, hè. Ja, moest ook wel, want je had bagage en je moest een behoorlijke afstand naar Luxemburg. Dus nee hoor, dat ging prima. Ja. Maar op de brommobiel dan kon je niet zomaar over de grote weg, neem ik aan. Nee, we hadden natuurlijk toen geen bromfietssnelwegen, dus dat duurde natuurlijk langer, dat klopt. Ja, maar ja, dat was geen probleem, want we hadden de tijd. We hoefden niet in 3 dagen weer terug te zijn. Geen navigatie, hoe zorgde u dan dat u in Luxemburg kwam? Ja, dat ging natuurlijk met de kaart, hè. En dat was toen nog makkelijk, want we stoppen en we kijken op de kaart. Kijk, later, want ik ben motorrijder geworden later, dan had je de kaart, die had je op de motor, had je op het stuur op een rolkaart. En dan kon je ook onder het rijden een beetje draaien, kon je zo ongeveer zien waar je reed. En als je het niet meer wist, moest je stoppen en dan kun je de kaart precies bekijken. Ja, dat was niet het Google-tijdperk. Nee, inderdaad. Doet u dat nog steeds zo of is het dan nu wel met navigatie? Nee, nu is het natuurlijk met navigatie. Nu weet ik bij wijze van spreken niet waar ik rij, want ik rij op de navigatie. Hè? Ja, dat is zoals het tegenwoordig werkt. Ja. Nou, bedankt voor uw jeugdherinnering. Voldoende antwoord op de vraag? Ja, zeker. Meer dan voldoende. Wens ik jullie een prettige middag. Ja, dankjewel. U ook, hè? Ja, dankjewel. Tot ziens. Hoi. Hallo. Mag ik jullie iets vragen? Jij altijd. Nou, super. Hè. Jullie zitten even in een treintje hier. Ja, laat je gek maken, hè, zeg ik altijd. Waar komen jullie vandaan? Leeuwarden. Oh, maar dit is ook een soort van toeristentreintje, toch? Ja, daarom. Even kijken wat de toerisme van Leeuwarden wil zien. Het zal wel langs allemaal kutzooi gaan, maar... Ja, denk je? Nou, daar ga ik wel vanuit, ja. Maar je was niet eerder mee geweest? Nee, we hebben nou 2 joviale tickets gekocht. 8 euro het stuk. Online staat 7. Dus neem een extra eurotje mee. Maar... Tourist trap in Leeuwarden? Ja, wel een beetje, ja. Maar we hebben er zin in, zou ik zeggen. Ja, je zit er ook echt klaar voor, zie ik wel. Zeker. Ja, misschien leer je toch nog iets nieuws over de stad, hè? Ja, het zou kunnen. Ja, het zou kunnen. Je weet het nooit. Ik heb er wel zin in. Ik vraag de mensen ook even naar hun jeugdherinneringen als het om vakantie gaat. Wat is nou een goede jeugdherinnering voor jou als het om vakantie gaat? Zo. Dat is een moeilijke vraag. Ik paas hem door naar mijn medespeler. Poeh, ja. Ja, campingje, hè, klassiek. Campingje in Frankrijk. Heerlijk. Of de Domp in Sneek. De Domp in Sneek. Dat is helemaal- Pinksterweekend de Domp in Sneek volgend jaar. We willen iedereen zien in Sneek. Ken ik verder niet. De Domp? Place to be. Jachthaven. Echt. Als je feestjes wil hebben, het wordt zeer gewaardeerd daar. Maar een classic camping Frankrijk hoor ik hier. Namen er ook producten mee van thuis om op te eten? Nee. Uit een blikje. Ja, bijvoorbeeld. Ik heb wel eens gehoord van mensen die aardappelen meenemen. Want dat hebben ze er niet in. Dat zei ik ook niet. Ja, Frankrijk. Daar hebben ze geen aardappels. Nee. Geen idee. Dat is wel moeilijk natuurlijk. Ja, nee, ik zou niet zoiets weten. Spelletjes of zo, maar dat eet je meestal niet. Ja, misschien kolonist van Catan, maar... Als je echt honger krijgt. Ja, precies. Moet je wel een erts ruilen voor een graan, maar dat is... Goeie teksten. Ja, daarom. Ja. Nou, en veel plezier in ieder geval in het treintje. We gaan over een paar minuten weg, hoop ik. Laat nog even op zich wachten. Laat nog even ze wachten. Nou, veel plezier. Dankjewel, jullie ook. Ja, jullie bedankt. Oh, je haast voor nog 12 minuten. Nog 12 minuten. 12 minuten. Waarvoor? 12 minuten hebben we nog. Oh, om iets te zeggen. Ja, inderdaad. Ja, 2 minuten. Nou, dan gaan we zingen. Want mijn vader is jarig. Oh, wat leuk zeg. Oh, nog gefeliciteerd. Maar waarvoor is dit? Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vloggen. Oh, echt? Ik vraag de mensen op straat en vandaag vraag ik ze van... Hey, wat is nou een hele fijne jeugdherinnering aan de vakantie die u vroeger hadden? Uw vader zit erbij, dus misschien gingen u samen vroeger op vakantie. Nee, maar goed, meer misschien uw jeugdherinnering. Met mijn zus in een bootje in Frankrijk op de rivier. Die mijn vader dan opblies. Voor ons. Ja, en dan niet met een pomp, zeg maar. Maar Echt gewoon met het eigen lucht. eigen lucht. Flink die longinhoud even de kost geven en dan de boot. En welke rivier was het dan? Bij de Ardèche, geloof ik. Ja. Maar hebben jullie niet een jeugdherinnering? Ja, u blies vroeger de boot op, begrijp ik?
Ik moest boot opblazen, ja, inderdaad. Ja. Daar was ik een uurtje mee bezig en dan konden zij een kwartiertje varen. Was dat wel een flinke boter als u een uur lang aan het blazen was? Of u had een slechte longinhoud, dat weet ik niet. Maar, Nee, het was een grote boot. een soort Titanic, maar dan van rubber. Van rubber. Ja. Nou, moet ik nog iets zeggen? Ik heb geen idee. Hebt u daar goede herinneringen aan of niet? Ja, uiteindelijk was het wel heel leuk. Ja. Maar ook wel heel lang geleden. Toen was ik nog een jong opaatje. Een jonge god. Een jonge god ja, op de Ardèche aan het blazen op een boot. Nou, hartstikke mooi. Mijn vader Nou, had vroeger lang haar. Echt een jonge god. Een soort Alain, hoe noem je die ook weer? Alain de Lon. En hoe heet je kanaal? de Frieske vlogger. Oh, het staat er ook op. Het staat er gewoon op, ja. Maar gaan jullie nooit mee in het treintje ook? Nee, ik ga ook mee in het treintje, nee. Maar dan... Je weet niet wat je mist? Nee, ik heb geen idee. Nee, dat weet ik echt niet. Nee. Nog niet, Dat weten jullie ook niet. Jullie weten niet wat jullie aangaan. Maar zeg eens, je wil vooral historische verhalen van Friesland? Nee, niet per se hoor. Nee, maakt niet uit. Maar waarom heb je gekozen voor Leeuwarden, Miel? Wie heeft gekozen voor Leeuwarden? Heb jij? Ze komen uit Groningen. Nou, we vinden dus Friesland en Leeuwarden leuker bijna dan de provincie Groningen. Oh ja? Als we dit in Groningen zeggen, dan krijgen we er van langs, denk ik. Geen idee. De mensen zijn zo vriendelijk, vind ik altijd in Friesland. Ja, beter dan Groningers? En in Groningen gaan we niet in het treintje zitten, want dan heb je te veel Schaam ons bekenden. dood. Ja. Oh, hij gaat nu. Oké, nou jongens, dus verder niet ophouden hier. Succes in de City Train. Oh, je zit wel de hele route hier. Nou, klaar voor? Ja, we zijn er altijd klaar voor. Je praat Fries. Ja, ik praat Fries. Ja, Jo, ik toch net. We zijn taal, hè? We gaan 6 taal, dus ik probeer iedereen die hier komt in zijn eigen taal te zien. Praat u al die 6 talen dan? Ja. Welke taal spreek je al dan? Nou, dat ben die 6 taal, dus die staan op deze... Oh ja, ik zie ja. Nederlands, Duits, Spaans, hable Español, parle français. Hablo? Ja, hablo. Eerste persoon, hè? Eerste persoon enkel van het hablo. Oh, sorry. Ja, gewoon. Uitspreken. Ik vind dan dat ik ben. Ja, nee, maar Frans, Duits, Engels, Spaans, Nederlands, Fries. En wat is nou een goede jeugdherinnering om jouw jeugd wat op vakantie gaat? Ik ben een boerenzoon en ik ben nooit op vakantie geweest in mijn jeugd. Wij gingen nooit voort, want de kei moesten zondagen in de week molken worden. Wat saai. Nee, je wist net beter. Ja, als je net beter weet, dan mis je het ook net. Ja, misschien zijn er wel vriendjes van jou die misschien wel ergens naar Frankrijk gaan of weet ik wel. Nee, ik ben een afgelegen boerderij en ik zie alleen maar zusjes. Dus de boerenjongens van de boerlui die gaan ook nergens in. Die zitten in dezelfde situatie. Dus hier in het 60 je toch wat oors als nou. Ja, hè? Ja, wat dat betreft wel. We hebben net zoveel wolveert als nou. Ja, dus op vakantie, we hebben zo een beetje mooi de auto, mooi huid en mem, helemaal naar Hazen rijden of zo. Voor de eerste C te zien. En ik beweer dus het glashut van, als het goed is, dan moet aan de andere kant van de C de BM te zien wezen. Want ja, ze hebben me net verteld dat er hier een bal weer. Dus ja, het was toch wel een beetje een wereld als nou. Hè? Ja, we gaan toch wel eens een volle taal spreken. Ja, ik heb nooit dat ik... de Heger Lamberschool die in ben ik de filosofie studeren gegaan. Dus ik ben wel melkveehouder, maar ik ben ook filosoof. Dus van alles wat. Filosofische molken dan? Hoe mag ik het zien? Nee, dat zijn 12 verschillende dingen. Hey, ik werd via de financiën in de gemeente hier. Dus ik ben een beetje alzijdig. Ik schreef romans onder de pseudoniem Kaasman. Dus je moet maar even googlen op Kaasman, dan vind je van alles. Oh, ik ben benieuwd. Ja, ik ben specialist in alles. Dus zeg maar generalist. Literair zeer verantwoord? Jazeker, ja, nee, dat is gewoon kwaliteit. Okay. Ik ben benieuwd. Hoe is dat zin? Kaasman? P. Kaasman, ja. P. Kaasman. Dus Max Verstappen zo terug. P. Kaasman. Oh, P. Kaasman. Ja, zo. Dat is... Kaasman. Hè? Dus ik ben handelaar in Stremsel. Ik bedoel, er zit van alles in. Ja, ik ben benieuwd. Is dat zin? Ja. Wat je nog daar rijden dan? Een van u beiden om de beurt. En meestal had ik nou de skiertest van die auto door het 4 minuten. Dan kun je testen of de eerste doggen. En hij had er krijg bij ons west omdat Johan mij van het werk horen. En bleek dat iedereen het jaren kent en die 4 minuten om binnen. Dan gaan we rijden en dan krijg je dus een hoorcollege cultuurskiertnis. Want we hebben bij de stichting City Train Leeuwarden uitsluitend academisch geschoold personeel. Wat een neiging jongens. Nou, zo'n. Ja, hij is jurist en ik ben filosoof. Dus, heel goede combinatie, denk ik. Ja, nee, goed. We zijn altijd oneens met elkaar. Dus wat dat betreft wel reden tot de discussie altijd. Ja. Ik zit er mooi tegen elkaar, dat het geldt. Ik ben van de Partij van de Arbeid en hij van de VVD. Dus wat dat betreft vullen jullie elkaar mooi om. Ja, ik ga het er al, ja. Nou ja, mooi dat ze kennen. Ja, nee, dat gaat prima. Je hebt gewoon naast elkaar te gaan, hè? Het zie je hier, ja. Ja, maar ik maak nou voort volgens mij, want ik ga er door
tegen gaan. Ja, ik denk dat er ook gebeuren moet. Ja. Ja. Oké, nou jongens, bedankt voor het interview. Ja, nou, jou bedankt. Succes. Alle mensen in rek. Dat is het met z'n allen. Hallo meneer, mag ik u nog wat vragen? Kan het ook in het Hollands? Ja, kan in het Hollands. Jawel hoor, jawel. Goeiedag, u bent hier als toerist? Klopt helemaal. Want ik vraag de mensen op straat namelijk even van... Hey, wat is nou een fijne jeugdherinnering als het om vakantie gaat? Nou, net hebben we er over gehad met de boot naar Friesland toe vanuit Amsterdam. Met mijn zoons en over het IJsselmeer. En dan hier besneken, daar de zeilboot ophalen en de zeilen en het water en dergelijke. Het water, maar dat is voor mij altijd heerlijk. Dat deden jullie altijd vroeger? Ja, en nog. En nog? Ja, ik zak wat meer af. Blijf nu vaak weer meer in Begiethoorn hangen. Maar als het om uw eigen jeugd gaat, ging het toen ook al met de boot dan? Met uw ouders misschien al weg? Nee, dan gingen we altijd met de fiets naar het Amsterdamse bos en zo. Toen woonde ik daar met mijn ouders. Nee. Maar wel altijd water weer, hè. Amsterdamse bos, ook altijd water, ja. Altijd zwemmen. Je bent een echte waterrat. Altijd een water, klopt. Ja, dat klopt helemaal. Ja. Nou, goed om te horen, dank u wel. Want als ik het wat verderop zocht, België of Frankrijk, was het wildwater kanoën. Dus ook weer water. Het blijft water. Dus je kan er niks anders van maken hoor. Water is een groot onderdeel van uw leven. Ja, het is een groot onderdeel. Maar ja, en naar de eilanden ook hè, toe. Dus dat ook tussendoor, ja. Zeilend er dan naar de... Nee, niet. Nee, gewoon met de boot en daar wat huren en fietsen en dergelijke en zo. Ja, nee. Wandelen. Ja. Dus. Leuk om te horen. Veel plezier nog in Leeuwarden. Dankjewel. Hier ben ik wel zwaarder geweest, maar het is weer heerlijk om weer terug te komen. Dus, goed om te horen. Dankjewel. Dank u wel. Mag ik je wat vragen, meneer? Zeker. Eindelijk kom ik de Frieske vloggertje. Eindelijk? Ja, je had erop wachten? Zeker. Hoe lang wacht je er al op dan? Jern. Oh, Jern. Oké. Ja, dat ken natuurlijk. Mijn vraag is even. Wat is nou een hele goede herinnering als het om je jeugd gaat en als het om vakantie gaat? Een goeie. S'nachts in de auto voor het gaan. Ben je meer een nachtrieders? Ja, dan ging ik om 3 of 4 uur nachts voort. En dan moest ik slapen, maar dat doe ik net. Dan ging ik de rieders terug Utrecht of zo. Hij is daar nooit kamers. Dus dan, dat is weer een mooie magische herinnering. Dus eigenlijk de reis. Net eens de bestemming. Waar rieden je dan heen? Ja, dat is zeker een heel mooi badskip. Ja, maar waar rieden je dan uiteindelijk wel heen? Frankrijk, Italië meestal. Beetje dat. En die van jij? Ja, dat is een heel goede vraag inderdaad. Ja. Wat is voor mij een goede herinnering? Ja, ik ben naar Frankrijk daar. Ik giet er niet schrikken om mijn oren nog horen inderdaad. Maar ja, Italië op een camping, pingpongje. Ik denk de vrijheid, hè, dat je gewoon eigenlijk net heel veel hoeden. Ja. En dan maar gewoon wat, of we hebben het strandje en of we dit doen. En rond de tafel. Ja, en ik denk dat ik rond de tafel inderdaad, ja, in Jongen, of ik helemaal op vakantie naar Bretagne, weet ik nog wel. Had ik gitaarspelen geleerd, daar op het strand en zo. Nou, helemaal klassiek verhaal, ja, te gek. Mooi. Ja, net dan. Nou, dankjewel. En had je nog vakantieplannen voor dit hier? Of, ja, naar Ierland. Maar de boot. Nee, voort. Ja, dat is nou vet. Ze zijn helemaal om Engeland heen. Maar eigen boot dan? Of maar een soort van georganiseerde reis? Nee, ik is met de auto naar Duinkerken en ik heb mijn auto op de boot. 24 uur. En dan ben je in Ierland? Ja. Dat is ik weer inwerk misschien nog wel meer zin in, het meest zin in de reis. Ja, dan wist je weer van, maar dan was gewoon continu onderreizen geweest. Ja, dus. dat ben weer op het land. Ja. Ik zei, ik van het Duinkerken, maar dan ging ik gewoon naar Engeland, dat is maar 12 uur. Ja, nee, dat zoek ik zeker wel. Leuk zo, is dan alleen dan? Of met orenmeester? Ja, ze vast orenmeester nog wezen, maar gist in een soort van groep met orenmeester dan? Maar een vriendin. In een auto. Dus ik ben erg benieuwd. Ja, leuk avontuur, joh. Mag ik nog een oproep gedaan? Ja, doe maar. Meesten thuis die naar de Frieske vlog zeggen, willen hem alle jaren mijn nieuwe single Kalmte checken. Kalmte van Alexander Moto. Check hem op Spotify. Ik ben benieuwd, dat kent ik net. Dat moest ik wel. Nou, ik ben benieuwd als het vindt. Ja, ik ben benieuwd. Alexander Moto. Ja, ik giet mij krijgen. Dank je. Hey, ja, doe bedankt, hè. Hè. Hoi. Wat is nou een prettige jeugdherinnering als het op vakantie gaat? Als het om vakantie gaat? Ja, de camping met mijn ouders, hè. We gingen altijd naar de camping. In de buurt of ver weg? Ik heb de Frieske vlogger, ik heb een YouTube-kanaal. Oh, leuk. Nee, dat was altijd vlakbij. Dat was altijd bij Veenwouden in de buurt. Daar is Kuikhoorn en mijn ouders hielden vlakbij, dan kun je er ook wat langer naartoe.
Zo moet je het altijd zien, hè? Had je wat meer geld over om wat langer op vakantie te gaan? Dan kun je er 3 maanden heen. Ja. En voor jou als band dan? Hoe wie het dan daar om daar te wijzen? Ja, fantastisch natuurlijk, altijd spelen en dat soort dingen, hè? Ik heb er weinig herinneringen aan natuurlijk. Dat is wel het is heel lang geleden allemaal. En dan bij het water, bij Kruikhorn? Ja, bij Kruikhorn hebben we gestaan en bij Schatsenburg in Menalem. Ja, dat was, en nu staan we op de kleine wielen. Leuk. Geen behoefte om naar Frankrijk te gaan? Nou, we zijn wel eens naar Portugal geweest. Fantastisch die vakantie, maar ja, het is wel allemaal hartstikke duur, hè? Dus een beetje een budget overwegen om hier te blijven. Ja. Een paar duizend euro is niks als je weg wil. Nee, als je naar Portugal gaat met de vlieger erbij allemaal. Ja. Hou maar op. Dus we houden hem bij de kleine wielen. Nou prima, succes. Ja, hey, dankjewel. Kom maar, hè? Hoi. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Wat dan, jongen? Nou, ik ben even benijd. Wat is jouw mooiste jeugdherinnering aan een vakantie? Ja, Duitsland. Rondreis door Duitsland heen met de kinderen. Waar ging je heen dan? Nou ja, het hele Duitsland door, van zeg maar tot aan Luxemburg toe. Ja. Een rondreizen in de auto. Jullie doen het wel vaker. Hebben jullie weer rotstreken of zo? Wij hebben geen rotstreken, dat doen wij niet aan. Want dat hebben we ook al wel meegemaakt met de vrouw. Dus, oh ja, wat dan? Die hebben jullie al een paar keer wat gevraagd. Dan. Welke vrouw? Uw vrouw? Ja, ze staat nog in te kletsen, dus... Ah, oké. Oh, ja. Oh, dat zou best kunnen, ja. Oh, ja, ja, moet ik even kijken. Ja, dat weet ik zo even niet. Met die scootmobiel die jij recht voor je ziet, die lichten. Ja, dat zou best kunnen. Moet ik even checken straks. Ja, ik kan nog straks wel even vragen. Ja, ja doe dat maar even. Dan doe ik dat even, ja. Ja, nou, dat zou ik dus maar doen. Ja, dan doe ik dat even. Nou, super. Ja? Hey, dank u wel, hè. Ja, niks te danken. Tot ziens. Ze komt er zo aan. Ja, ze komt zo aan. Dat zullen we wel even vragen. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ah, goeie. Mag ik je wat vragen, mevrouw? Wat zeg je? Mag ik u wat vragen? Nou, dat heb je wel eerder gedaan. Ja, dat is waar, maar ik heb nu een nieuwe vraag. Oh, nou, vraag maar. Wat is uw mooiste jeugdherinnering aan de vakantie? Toen u zelf nog jong was? Nou, dat was in Appelscha. Daar ging ik met mijn ouders gingen we op de fiets van Leeuwarden naar Appelscha fietsen. En dan hadden we daar een zomerhuisje. En dan gingen we in de Havik. Dat kan ik me goed herinneren. Daar heb ik ook nog foto's van. De Havik, wat is dat? Dat was een klein zomerhuisje. In Appelscha. Ja. En wat deed u dan? Wat gingen we dan doen? Naar Appelscha? Ik was een kind. Ik bedoel, maar wat ik deed, ik ging lekker met de kinderen spelen. Naar Duinzaten. Toen was Duinzaten nog gratis. En toen was alles nog erg leuk. En had je een openluchttheater. En in het openluchttheater werden sprookjes werden daar opgevoerd. En dan gingen we dan ook 1 keer in de vakantie naartoe. Ja, zulke dingen. Ja, ja, dat zijn mooie herinneringen. Ja, daar denkt u met veel plezier aan terug? Ja, zeker weten. En nou ga ik verder, want mijn man staat te wachten, want we zullen aan de koffie. Nou, je hebt helemaal gelijk. Succes. We gaan naar de kaasboer, koffie halen. Ja? Nou, succes. Oké, dank je. Doei doei. Hoi. Ik vraag de mensen op stellen wat nou hun mooiste jeugdherinnering is aan de vakantie. Dat is toch wel, dat zei ik laatst nog. Kinderen van mij die stonden op de camping in Appelscha. En daar hadden ze, toen wij daar op de camping stonden, paling gevangen. Live, paling gevangen uiteraard. En op de barbecue. En dat vergeet ik nooit weer. Het was heerlijk om de paling van de barbecue te eten. Daarna nooit meer zo gegeten. Dat is wel een mooie herinnering. Ik heb er wel meer, maar dat is wat mij nu in het hoofd schiet. Die staat nog echt heel erg duidelijk op het netvlies. Ja, zo is het. Ja. Ja. Maar u zegt dus van, u was met uw kinderen gaan ook naar Appelscha. U ging vroeger zelf ook al naar Appelscha. Ja, vroeger. Huisjes, campings. Ja. Vroeger ging je vooral in Nederland op vakantie. Op een gegeven moment was het mogelijk om ook naar het buitenland te gaan. Toen was Italië op dat moment ook een camping waar ik later weer met de kinderen naartoe terug ben gegaan. Dus dat zijn ook wel mooie herinneringen. Ja. Vaak het mensen misschien toch redelijk vaak naar hetzelfde dan weer gaan. Hè? Misschien dat ze zelf een mooie herinnering hebben gemaakt. Dat ze denken van, hé, dat gun ik mijn eigen kinderen ook. Dat, precies. Dus dat heb ik toen ook gedaan. En die hebben daar ook weer mooie herinneringen op gebouwd. Dus dat is een mooie ervaring. Ja. Nou, wat leuk, dank u wel. Nou, graag gedaan. Een fijne dag. Ja, dank u wel. U ook. Tot ziens. Hoi. Wat is nou jouw fijnste jeugdherinnering aan een vakantie?
Wat een vraag. Goeie vraag, hè? Jeugdherinnering. Nou ja, mijn vakantie begint krijg, dus ik moet nog herinneringen maken eigenlijk. En de jeugd is ook aan het voorbij. Nee, klopt. Maar als je nou dan net iets moois maken, dan denk je van hey, dat is echt hier, dat zit op mijn geheugen, op mijn netvlies gegrift. Nou, 1 keer een optreden voor een paar mensen in een bar, maar voor de rest. Doe zelfs een optreden? Ja. En wat tot spelen ze dan? Ja, gitaar. Maar hun. Samen met hun? Ja, leuk. Nou, leuk. Ja joh. En dan weer een meest een positieve oer. Weet ik net, ik heb ze net mijn sprutsen en al. Ik moet spelen ergens in een bar. Ja. Nou, wat leuk zei. Ja, daarom. En wat ben je dan de plan voor de vakantie nou dan? Beetje in lauw rennen, elke dag. Beetje mensen leren kennen, dat. Net ergens heen op vakantie of zo naar Frankrijk, ik noem maar iets, of Italië. Ja, misschien met een auto nog ergens in, maar. Nou, wel leuk toch? Ja, wel. En hoe is dan heen wel in de auto? Nou, langs Oostenrijk en dan Italië, daar een beetje, in die hoek. Ja. Leuk. En dan werk optreden of? Proberen. Ik zou je zien. Ja, prima, dankjewel. Geen probleem. Ontzettend. Ontzettend. Hoe heb ik wat zei dan net? Nee, goed net. Nee, goed net, nee. I know speak... Wat zei je toch? I know speak Frisian, zo. Oké. Waarom laag ze zo? Ja, ik ben gewoon light. Waar je left zo, man? Nou best. Put on your game face. Je kan het toch heus wel wat zeggen? Ja. Wat moet ik zeggen? Nou, ik ben heel benieuwd. Had je dan een mooie jeugdherinnering onder vakantie? Ja, op de camping. De camping al met mensen leren kennen, dus dat is wel grappig. Maar verder niet echt. Ik moet ook nog herinneringen maken op vakantie. Is het in Boeteland op vakantie of hier in Nederland? Ja, Budapest. Ja, dus daar ga ik woensdag heen. Mooie locatie. Ja, klopt. Wel leuk. Dus. Dat is dat festival direct net in Budapest, dat Siget of zo, maar dat is misschien wel net, ja, maar... Ja, geen idee. Daar let ik niet zo op eigenlijk. Nee. Nou, best. Hey, dankjewel. Natuurlijk. Ontzettend. Ja, ontzettend. Hoi. Yes, thank you. Hoi. Ja, wat een herinneringen, hè, die jullie houdt. Ongelooflijk. De meesten gaan van alles meemaken, hè. Of het nou in Frankrijk is, in Italië, of gewoon op de camping in Appelskeer. Of wat? Dichterbij zelfs nog. De Kleine Wielen. Vond je nou een leuke video? Doe dan een ton omheen. Worst u meer zien van de Friese vlogger, dan mag je abonneren. Of, als het nog meer worst, dan mag je lid worden. Dankjewel. Geweldig.